Het was zaterdag bij Anno 54 Goedtoeven. Rotary Venray verzorgde namelijk een speciale brunch voor zijn 150 mantelzorgers uit de gemeente. Dat is ontstaan op het initiatief van een van onze leden toentertijd. Dat was voormalig burgemeester Jos Waals. En zo'n 18 jaar geleden had hij het plan om iets voor de mantelzorgers in Venray te gaan doen. Daar is deze brunch uit voortgekomen. En daarom hebben we nu de 16e keer de mantelzorgbrunch. Er zijn veel mantelzorgers in Venray. Wij kunnen hier vandaag 150 mensen ontvangen. Zij stoppen heel veel vrije tijd erin en een stukje ontlasting en ook waardering. Wat ze toch doen voor de medemens, vaak in de directe familiesfeer natuurlijk. Maar het moet wel gebeuren. Het kost veel tijd en energie en het kan soms erg belastend zijn. En dit is dan maar een hele kleine geste die wij als Rotary Venray kunnen doen. Nou zijn er in Venray meer dan 4000 mantelzorgers. Die kunnen allemaal tegelijk. Wie selecteert ze? Dat gaat via Steunpunt Mantelzorg, waar mevrouw Saar Bloemen de coördinatie doet. Die is via Synthese daar geplaatst. En wij krijgen dan wat adressen door waar de uitnodiging naartoe moet. Dus daar wordt dat geselecteerd. Diegenen die geselecteerd waren, waardeerden het initiatief enorm. Ik vind het heel fijn en heel leuk dat je gewaardeerd wordt voor de zorg die je altijd gedaan hebt. Dat wordt meestal wel aanvaard en ook zo, ja, laat je man, bij mij is het dus mijn man, dat laat je het zien. Maar ook door anderen, dat is wel leuk, ja. Ik vind het een mooi initiatief. Ik heb het nogal, ik doe het al jaren mee met het initiatief. Ja, dat is 2 jaar niet geweest. Maar ik vind het een mooi initiatief, ja. Ik vind het altijd heel fijn, want je leert ook andere mensen kennen. Je leert ook van elkaar. Dus ze geven elkaar tips. En ik ga dan, het is voor mij de laatste keer, want mijn man is inmiddels overleden. Maar ik heb al die jaren dat ik hier ben geweest, heb ik er heel veel aan gehad. In de keuken zorgde Mart Kuster samen met 5 anderen dat alles soepel verliep. En we zijn met 2 mensen zijn wij gisteren al begonnen. En met donderdag zijn we met 3 mensen de inkopen gaan doen. Dus eigenlijk de 3 dagen zijn we onderweg. Ze krijgen een soepje met garnituur. En dan kunnen ze kiezen uit gehaktballetjes met een tomatensaus. Of kip met een champignon roomsaus. Uiteraard met brood, met een eiersalade en met fruitsalade. Verschillende soorten brood erbij. En als afsluiting krijgen we een toetje, de tiramisu met een garnering. En we hebben nu natuurlijk ook nog entertainment. De Rotary bestaat op dit moment uit 43 leden, die allemaal bij de serviceclub zitten omdat ze iets willen doen voor de medemens. Wij doen ook, net als nu de mantelzorgbrunch, dingen voor de Venrayse gemeenschap en soms wat groter. Afgelopen zondag nog een evenement Proeven en Praten, waarbij wij voor het goede doel, en dat was een ziekenhuis in Dnipro in Oekraïne, geld bijeen hebben gebracht. En ik denk ook dat dat heel goed is. Is het ook de bedoeling om het groter te maken of zeg je nou dit is wat we aan kunnen? Dat in tweeërlei, dit is wat we aan kunnen. En ik vind wel, die hebben toch een heel jaar lang een stinkende best gedaan voor iemand anders. En als je iemand in het zonnetje zet, ben ik van mening, moet je dat ook goed doen. Met een stukje kwaliteit en netjes verzorgd. In alle rust. Ze hoeven niks te doen, ze kunnen hier lekker gaan zitten en alles wordt gebracht. En dat is goed.